Goedemiddag, welkom bij het Neutconcert van Helemaal Los. Zoals je wel zult weten, het is een feest gewoon geneten, maar je kunt de kaart op, begonnen dus daar vandaag. Zoals je wel zult weten, het is een feest gewoon geneten, maar je kunt de kaart op, begonnen dus daar vandaag. Lili, Saskia, geweldig, superavond, geen fraas, de avond de bloedste vergeten sowieso. En ik wil u bedanken voor deze gelegenheid dat ik hier mocht stonden. Top. Hij is er nog heel. Onze enigste Erik Schelen! Lang op de lente en de zomer, het even langs gegaan, nog aan de herfst. Oh, ik trigger niks! Zo verschrikkelijk goed! Ik ben dat nou echt op. Of is dat niet u? Dus zeg dat is de omroep. De lampen aan de camera's, de foto's, het Facebook gaat beginnen. Hier komt voor u, Barbara! Zijn jullie er klaar voor? Gooi even die handen in de lucht, kom maar. 1, 2, 3, kom maar! Goedenavond Saskia en Lili. Belle Perez is een zegen. Dat huurt op de achtergrond. Dat huurt op de achtergrond. Veel zien enthousiast, tenminste. Ongelooflijk. Wat een fantastische muziek. En het prachtigste, maar dat gaat het allemaal in. Prachtig. Hier twee zijn heel erg belangrijk. Niet alleen voor ons, maar ook voor de lui wat voor ons zijn gekomen vanavond. Want het is wel voor de Goed zo, dames en heren. We gaan de buurt op. Het is warm. Het was fantastisch. En nogmaals, heel veel succes. En dank u wel dat ik erbij mocht zijn. Ik kan me je voorstellen. Amateur-gynaecoloog, dokter Bernhard. Die kan hier gaat zingen met Bonnie. Dit was gewoon één groot feest. Ik vind het wel ook erg leuk. Ik heb zelf genoten. Maar ik vond ook een heel geslaagde avond voor Saskia, die heel veel succes met hun CD. En nou ja, misschien nog een keer ooit in. Ik kom graag terug.